snelle wedstrijd, hè? Ja, daarom. Bob. Hij zit ingeklemd. Goed. Draaien. Opstaan jullie aan. Omhoog. En blijf staan, hè. Kom op. Neem over, neem over. Hou vast, hou vast. Hou hem vast. Hou hem vast, Julian. Kom op, hè, jongen. Hey, alles wat je hebt. Hou die mouw vast. Hey, Julian. Hou die mouw vast.